Bedrijven die vuurwerk verkopen moeten aan strenge eisen voldoen, vooral qua opslag. Houden ze zich hier netjes aan de regels? Wij liepen mee tijdens een controle. En verder in deze uitzending. Winkel sluit na 180 jaar. En uitsloven voor de trekkertocht. Goedenavond. Je zou het door het geknal van de afgelopen weken misschien niet denken, maar morgen start de officiële verkoop van vuurwerk. Dat vuurwerk ligt al een poos opgeslagen bij de verkooppunten en die opslag moet aan strenge regels voldoen. Omroep Zeeland liep mee met de mensen die dat controleren, de mensen van de RUT, de regionale uitvoeringsdienst. Hey, goedemorgen. Kijk eens aan, daar zijn jullie al. Hoi. RUD Zeeland. Hoi, Jaco. Op 15 locaties in Zeeland kan je dit jaar weer vuurwerk kopen. En dat ligt dan opgeslagen in dit soort bunkers zoals hier achter me. En die worden elk jaar gecontroleerd door de RUD Zeeland. Ja, 2 bunkers hier en de uitpakbunker aan die kant. Het staat allemaal bij elkaar. Ik vind het nu minder spannend. In het begin, toen we ooit startten met vuurwerk, vond ik dat altijd wel heel erg spannend. Maar ja, kijk, we hebben alles goed voor elkaar. Je repeteert op regelgeving van voorgaande jaren. Soms veranderen een paar kleine dingen, maar ja, als je een beetje thuis bent in het vuurwerk, ja, daar heb ik altijd wel vertrouwen in dat het goed komt. En doordat je het vertrouwen hebt dat het goed komt, is het wat minder spannend. De mensen die hier straks gaan werken, die weten ook van, we mogen niet boven de rekjes stapelen en uitpakken. Op 1,60 volgens Ja, mij, hè? ja, Dus buffer ja. bewaarplaats 1. Tijdens de voorcontrole letten wij vooral op of de veiligheidseisen die gelden uit het bestaande UPD of het plan van eisen, of die niet afwijken, of de inspecties allemaal gedaan zijn, de jaarlijkse inspecties, of het onderhoud is uitgevoerd aan de sprinklerinstallaties en de brandinstallaties. En ja, naar vooral hoe wordt het vuurwerk al opgeslagen indien het al bezig is. Dus echt naar het gebruik van de ruimtes kijken wij tijdens de vercontroles. Is er wel eens een waarschuwing uitgedeeld hier? Nee, gelukkig niet. Nee. We doen het eigenlijk best netjes in Zeeland. Vorig jaar werd er 39 keer gecontroleerd, waarbij 6 keer een waarschuwing werd uitgedeeld. En dat werd dan meteen verholpen. Kan je denken aan bijvoorbeeld met geforceerd openhouden van deuren, het uitpakken van vuurwerk buiten de bewaarplaatsen en het opslaan van vuurwerk buiten de bewaarplaatsen. Goed, hier zijn we nagenoeg klaar. We hebben ook de meeste leveringen al gehad. We wachten nog op een paar laatste restjes, want die moesten uit de container van Rotterdamse haven komen. De bedrijven die wij bezoeken, die weten goed waar ze mee bezig zijn. De eisen die gesteld worden, die worden allemaal goed nageleefd. En tijdens de verkoopdagen ook wordt er gewoon goed in acht genomen wat er nou eigenlijk de bedoeling is tijdens de verkoop van vuurwerk. Dus ik denk zeker dat we het goed doen. En hier hebben we de laatste, dit is dan de voorraadbunker. Dus hier staat eigenlijk de rest van de voorraad allemaal in. Ja, de opslag eigenlijk zelf, hè? En hier zo, ja, we hebben ook uitgenummerd. Ja, voor die is er nog een gaatje, dus dat zijn net de laatste dingen die nog binnen gaan komen. Deze locatie ligt in het buitengebied, maar in Zeeland zijn ook 7 locaties in woonwijken. En steeds meer mensen, waaronder de burgemeesters van het Veiligheidsberaad en de Tweede Kamer, willen dat dat verboden wordt. De verantwoordelijk staatssecretaris wil dat er eerst meer onderzoek gedaan wordt. Het Rijk is natuurlijk volop bezig om te kijken of veiligheidseisen kunnen verscherpt worden bij opslagen die zich in woonwijken bevinden. Onze provinciale vuurwerkcoördinator die houdt dit nauwlettend in de gaten. Tot dan toe controleren wij op de veiligheidseisen die gelden bij die opslagen. Wij zien elkaar met de verkoopdagen. Dankjewel alvast. Hey, dankjewel hè. Dankjewel. Tot ziens. Hoi. In 1831 opende natuurwinkel De Zonnehoed haar deuren in Zierikzee en nu 180 jaar later sluiten ze voorgoed. Sanne Joppe en haar man Daniel runnen de winkel nu 14 jaar, maar ze stoppen ermee. Mijn man die heeft een baan aan de andere kant van het land gekregen en wij zijn uiteindelijk heel graag ook bij elkaar. Dus ja. Het voortzetten van de winkel op afstand, dat gaat hem gewoon niet worden. Het is 200 kilometer verderop. Hij is burgemeester geworden in Voerendaal. En Voerendaal, Zierikzee is te ver uit elkaar. De natuurwinkel is een familiebedrijf, generaties lang gerund door de familie Joppe. Maar er is nu geen opvolger meer. In de winkel voornamelijk biologische producten, maar ook homeopathische medicijnen. Zo'nzelfde winkel openen in Voerendaal, dat zien ze niet zitten. Nee, dat ga ik niet doen. Ik ga met mijn andere vakgebied verder en dat is lesgeven. Want zomaar even een winkel opzetten, ook ergens anders, geldt voor mij ook. Dat doe je niet zomaar. Ja, maar zie je dankjewel hè, voor de afgelopen jaren. Morgenmiddag om 5 uur gaat deze deur definitief dicht.
85 trekkers doen vanavond mee aan de Trekker Light Tour door Walcheren. Deelnemer Jeroen van der Lindeloof uit Grijpskerken heeft zich flink uitgesloofd. De kerstdagen zijn eigenlijk opgegaan in het versieren van de trekker. Je bent er toch altijd iedere keer mee bezig en je wilt toch weer iets nieuws, iets moois presenteren. Hij heeft er meer dan €500 in geïnvesteerd, maar daardoor trekt hij wel veel bekijks. Op het moment dat je eenmaal in de stoet rijdt, ja, dan voel je je net de koningin. Mensen zwaaien allemaal naar je, je zwaait terug. Mensen zijn blij om je te zien. Het is genieten. De stoet is om 5 uur vertrokken vanuit Middelburg. Eindpunt ligt tussen Domburg en Westkapelle. Het was ooit een basisschool, daarna vooral een plek voor verenigingen. Het Gregoriuscentrum in Axel. Maar volgende week moet het helemaal leeg zijn, omdat het moet wijken voor parkeerplaatsen. Axelaars nemen daarom gedwongen afscheid van het gebouw dat bijna 100 jaar in de stad heeft gestaan. De laatste potjes biljart en bridge in het Gregoriuscentrum in Axel. Nog even en dan is het hier helemaal leeg. Het gebouw heeft dan bijna 100 jaar dienst gedaan. Het werd in 1933 gebouwd als Rooms-Katholieke basisschool. Axelaar Ronald Maas kwam hier na de oorlog in de klas. Was wel een braaf mannetje. Ja, ik hield me altijd goed aan de regels en ik luisterde goed. In alle fases van zijn leven speelt het Gregoriuscentrum wel een rol. Later mocht hij er slapen als hulp Sinterklaas. En hij vierde hier zijn 25-jarig huwelijksfeest. En die stinkt dan daar in de hal, helemaal vol met kookpotten, toestanden. En dat werd binnengedragen op houten deuren, zoals je het ziet op het schilderij van Breugel. Zo heeft iedere Axelaar wel een herinnering aan het gebouw. En dat kan ook bijna niet anders als je de lijst met gebruikers ziet. Kerstvieringen, de KBO, de PCOB, Vogelshow, pluimvee-tentoonstellingen, bloemschikken, Delvina, modeshows, de fietsclub, de nieuwjaarsquiz van Axel 2 keer. Ik kan ze allemaal ook opnoemen, maar dan staan we hier vanavond nog. En José van de Ploeg moest die verenigingen allemaal begeleiden. Er zijn er gekke dingen hier gebeurd, hè? Dat je aankomt, dat je je jas kwijt, dat bij de mensen die jassen mee naar huis zijn genomen. Of er zit iemand te slapen op de wc achter. En een zwerver die daar zit. Nou, zulke dingen, weet je, daar kom je tegen, maar dat is niet veel hoor. Nee hoor, eigenlijk is het best netjes. Maar nieuwe herinneringen komen er niet meer bij. Het gebouw wordt gesloopt. De Axelaars blijven er redelijk nuchter onder. Op een gegeven moment, het zal moeilijk zijn voor veel mensen, is het op. En ik denk dat het geen slechte beslissing is. Je kan zoiets gaan verbouwen, je kan van alles, maar op een gegeven moment is het over. Wat geweest is, is geweest en dat komt nooit meer terug. Dus ja, een mens wordt ouder en op een gegeven moment je kan wel moeilijk doen, maar het is wat het is. Maar dat er hier parkeerplaatsen moet komen, dat is iets wat ik niet snap. Ik denk, waarom? We hebben Hofplein, we hebben hier een groot zitten. Ik kan al mijn auto kwijt. Ja, dit snap ik niet. Maar weet je, wie ben ik? Ik ben maar José en zover reikt mijn dingen niet. Nee, ik weet het niet. De meeste verenigingen verhuizen naar cultureel centrum De Halle, een paar straten verderop. Wanneer het Gregoriuscentrum precies tegen de vlakte gaat, is nog niet duidelijk. Het was een grijze, mistige dag, af en toe wat motregen en het werd niet warmer dan 5 graden. Ook morgen is het bewolkt, dan wat meer wind dan vandaag en het wordt nog iets kouder. Kans op een straaltje zon is er dit weekend niet. Dat zou maandag pas weer tot de mogelijkheden kunnen behoren. Ja, en dan nog even aandacht voor deze oliebol. Hij ziet er prima uit, maar het is toch de allerslechtste oliebol van Nederland. En die wordt gebakken in Koudekerke. Nou, ik ga niet proeven, ik kijk wel uit, maar verslaggever Justin toog richting de oliebollenkraam waar hij vandaan komt. En dat zie je op Instagram en TikTok. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend gewenst.